Goedemiddag, hier ben ik weer met Lennormand-kaarten voor jullie. En ik heb vorige keer een vraag gekregen en vond ik een hele goede vraag. Dus iemand van de groep die vertelde me dat ze eigenlijk niet zo geïnteresseerd is in de steekwoorden van de Lenormand, maar meer in hoe anderen de Lenormand-kaarten interpreteren. Daar wil ik wel iets over zeggen. Wat ik zelf denk is, als je benieuwd bent hoe anderen de kaarten interpreteren, dat kan. Alleen is het voor jezelf beter om actief te gaan werken met de Lenormand-kaarten. Omdat het passieve naar anderen kijken wat de Lenormand betekent. Die mensen komen heel vaak uit op de standaard Lenormand steekwoordenkaarten. En ik heb zelf het idee dat je dat je misschien er wel van kan leren of dat het je iets kan bevestigen in hoe je zelf de kaarten legt. Alleen is het altijd wat passief. En zelf denk ik dat het fijner is, in ieder geval fijner is om met je eigen gevoel de Lenormand kaarten te gaan leggen. En daar eerst bedreven in te worden, of in ieder geval daar eerst echt heel veel tijd voor uit te trekken. Maar het gaat er eigenlijk om dat je eerst een hele tijd gaat bekijken wat de Lenormand voor jou betekent. En de steekwoorden die je daarbij gebruikt, dat kan je beter zien als een soort hekwerk of raamwerk, waar je eigenlijk de betekenissen uit kan pakken. Alleen hoef je het niet zo zwart-wit te zien, dat alles wat gezegd wordt van de betekenissen van, bijvoorbeeld, zeg maar wat, de muizen, dat zou jou, dat zeggen ze vaak van, dat brengt verdriet, narigheid met zich mee, of angst kan het ook betekenen, of dat er diefstal is. Maar het kan ook zijn dat deze kaart heel vaak terugkomt op bijvoorbeeld alleen maar angst. Of op stress. Dat zou kunnen, dat het ook op stress, dat het op stress terugkomt. Alleen heb je dus nummer 11, dat is de roede. Daarvan zeggen ze van, dat het kan betekenen stress ook weer. Of dat het kan betekenen dat je vaak ruzie hebt, of dat er een blokkade is, of in ieder geval dat je eigenlijk dat er zoveel problemen zijn dat je er even niet uit kan komen. Maar het kan ook zijn dat deze kaart, als je die trekt, dat die eigenlijk alleen voor stress staat voor jou. Of dat deze kaart alleen voor stress staat voor jou, of dat die heel vaak terugkomt in jouw legging. En het kan zelfs zo zijn dat het een totaal andere betekenis kan hebben. En hoe kom je daarachter? Door de kaart elke dag te leggen. En dat kan op een manier waarvan ik heb gehoord dat er heel veel zoden aan de dijk zit, zeg maar. Nou, je kan dus voor kiezen om, zeker in het begin, maar dan moet je maar even weten hoe je dat zelf wil. Dat je gewoon kiest ervoor om de kaarten gewoon zo te leggen, dus ook zo te schudden. Dus dat ze allemaal gewoon zo terechtkomen en niet dat er eentje op zijn kop terechtkomt. Dus omgekeerd, zoals ze dat noemen. Dus dat kan. Je kan ervoor kiezen van, ik wil het alleen maar zo. Omdat het is al zo moeilijk om te beginnen, dus alleen maar zo. Dan moet je schudden. Dan is het zo dat je alleen maar gaat schudden. En zorg dat ze dus allemaal inderdaad dat ze allemaal goed zijn en niet op zijn kop liggen. Dan moet je dus van tevoren natuurlijk even naar kijken allemaal. En dan ga je schudden. Dat is het eigenlijk het enige wat je doet. Totdat je denkt van, nou ben ik klaar mee. En dan kan je ze uitleggen. Mocht je denken van, nee, ik wil ze ook eigenlijk meteen leren om ze al andersom te gaan leggen. Dan moet je ze even van tevoren wassen, zodat ze ook andersom erin komen.
net zo lang doorgaan totdat je denkt, ja, dat is genoeg. Dat is iets wat je zelf voelt of je kan aanleren om te voelen. Nou, dan op een gegeven moment heb je ze geschud. Tenminste, en heb je ze eerst gewassen. Dan ga je ze schudden. Dus eerst even wassen. Dan leg je ze, ja, dan is het eigenlijk meer ook weer op gevoel dat je ze bij elkaar brengt. Zo van gaat hij zo of gaat hij die kant op of gaat hij tot een draaien. Dat heeft een soort gevoel. Dat is als je dus allemaal op zijn kop hebt gedaan. En daarna, dus eerst ga je ze wassen, dan ga je ze schudden. En dan kan het ook zijn dat ze dus de kaarten op hun kop liggen, als je ze uit gaat leggen. En wat ik ook wil zeggen is, als je mag de kaarten zeg maar zelf schudden voor jezelf. Je mag de kaarten ook, je eigen kaarten, door een vriendin laten schudden of door iemand laten schudden die op dat moment een vraag heeft. Dat mag. Maar alleen maar als degene een vraag heeft, dat hij aan jouw kaarten mag komen. Je kan ook voor kiezen, nee, ik wil degene niet aan mijn kaarten laten komen. Dat kan ook, dat je zelf voor diegene legt. Dan kan je dat ontwikkeld, dat kan je ook doen, maar dat maakt niet uit. Alleen, wat wel zo is, na elke vraag zit de energie van die vraag nog in de kaarten. Dus wat doe je dan bij de volgende vraag? Je kan ook meteen voor kiezen om na de vraag de kaarten te wassen. Gewoon om die energie weer uit te laten gaan van die vraag. Of van die persoon of van jezelf met je vraag. Sowieso altijd even kaarten wassen. Mocht je dan denken, ja shit, dan zitten die kaarten ook andersom. Maar dat wil ik niet, want dat kan. Dat je dat niet wil. Dan kan je er gewoon voor kiezen om die kaarten even weer een stapeltje ervan maken. En dan daarna de kaarten gewoon, en dat geldt ook voor deze natuurlijk, dat je ze gewoon eerst even weer allemaal gewoon zo legt. Zo naar boven toe. Kijk, en dan weet je gewoon zeker van die kaarten liggen niet meer ondersteboven. Maar zorg in ieder geval voor dat je de kaarten wast. Als je de vraag voorbij is, stop ze dan in je doosje. Als je ze niet meer gebruikt. En dan de volgende keer, als je dus zelf weer een vraag hebt of voor degene die tegenover je ligt en je wil die kaart voor diegene trekken of diegene wil zelf de kaart trekken, dat je het doosje weer opent en dat je dan eerst diegene, dat je dan eerst zorgt dat die energie in ieder geval uit die kaart is. Ik denk dat het misschien beter is om na elke vraagstelling de energie gewoon eruit te laten gaan. En dan die keer erop kan je gewoon met een schone lei weer beginnen. Dat is ook even wat ik wil zeggen. Dus dat je het in ieder geval van tevoren even doet. Want anders zit de energie van de vorige vraag of van de andere vraagstelster zit nog in de kaarten. Dat kan je beter ook niet hebben. Nou, dan kan je er nog voor kiezen van, wil je na het wassen de kaarten gewoon op zijn, zoals gewoon. Of wil je er ook meteen leren om de kaarten op zijn kop te trekken. Nou, dat is dus even ook aan jou. Als jij gaat schudden en gaat wassen, zeg maar. Dus kunnen de kaarten op zijn kop zitten, zoals je ziet. Dan kan je ze dus na het wassen, kan je ze gewoon rechtop, allemaal even rechtop zetten. Dat is even een karweitje, dat weet ik. Want dan weet je zeker, ze staan allemaal weer rechtop. En dan kan je ze schudden. En dan kan je ze uitleggen en dan staan ze allemaal rechtop. Maar zeg je nee, ik wil meteen beginnen met ook andersom. Nou, dus je gaat ze eerst wassen, zoals ik nu doe. Met in je hoofd het thema. In je hoofd het thema van wat is je vraagstelling? Gaat het over de liefde? Gaat het over een relatie of jouw relatie? Gaat het over je werk? Gaat het over je gezondheid? Kijk er wel even een beetje voor uit of doe het met een knipoog. Dat is altijd een beetje, dus gezondheid is altijd een beetje heftig, kan heftig zijn. Of gaat het over financiën? Gaat het over je kinderen? Nou, in ieder geval
wat is het thema? En daarna, wat is je vraag? Bijvoorbeeld, gaat het over je werk? Bijvoorbeeld, je hebt geen werk. Krijg ik over 3 maanden werk? Kan je vragen. Wat voor soort werk krijg ik? Kan je vragen. Zijn er nog mensen die mij aan het werk kunnen helpen, die ik ken? Kan je ook vragen. Ga ik veel leren in mijn werk? Kan je ook vragen. Krijg ik snel een bericht? Dat kan je ook vragen. Dus de vragen zijn eindeloos, maar zorg ervoor dat je een thema hebt. Als eerste. En als tweede, wat voor vraag heb ik? Dan kan je beginnen met het wassen, terwijl je denkt aan de vraag en aan het thema. En dan kunnen de kaarten daar ook de energie in komen van die vraagstelling. Dat is even terzijde. Ik ga nu even, want ik zie dat het al zo 10 minuten is, filmpje, dus dat is best wel even. Ik ga er even een ander filmpje van maken en dan kom ik hierop terug.